Terp van de takkomst. De wien haar oudste vreun striekt alle dagen het gas glad, kniept de strammens uit de diek. De zee, haar zwiertste aanbidder, behinget haar alle winters met zijn zoute perelstring. Het verwulft haar schildfeind, verliest haar geen tel uit het eeg, ken alle noorden. Dit zeeloon dat Iris uzes wie. Daar bouwen wie een terp met kraan. Houden het eeg strak op het takkomst. De wien en zee heerskje hierop nij. Wielst de loft. Us engsten tadekt.